Als het goed is wel. Goedemorgen. Hebben we een geluidje? Goedemorgen. Achter je. Achter je op tafel. Achter je. Goedemorgen, school. Staat hier inderdaad. Ja, zo verder. Goedemorgen. Wij gaan beginnen met de IBOP. Als eerste combinatie in de ring hebben we whisky van Visser, voorgesteld door Julian Schot. Julian, jij mag starten. We wensen je succes. AXC binnenkomen in arbeidsstraf. C linkerhand. C linkerhand. Grote volte. Op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. FXH vooral veranderen en de draf verruimen. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen.
arbeidsstap. En tussen E en K overgang arbeidsstraf. AXA grote volte. Op de volte tussen X en A arbeidsverlof links aanspringen. B en B grote volte. Op de volte tussen E en B en de stroomruimte. Tussen M en C, overgang arbeidsstraf. Tussen M en C, overgang arbeidsstraf. EBE, grote volte. Op de volte het paard de hals laten strekken. Tussen E en K, teugels op maat maken. KA, overgang arbeidsstap. FX wenden. FX wenden tussen X en G. Dit was de presentatie van Jillian Slop met whisky van Visser. Bedankt voor de presentatie. We beginnen met de stap. Het paard heeft een hele mooie ruime stap met een goede tak erin. Kun je nu ook heel goed zien. Hè, met een lange teugel dat ze veel bodem neemt. Dus de stap is een 7. De draf. Je begon best wel in hoog ritme in de draf. Een hoge bewegingsritme. Later in de draf maakte hij af en toe toch wat taktfouten. Dus voor de draf heb je vandaag een 6. In de galop, de eerste galop was wat onstuimig. De tweede galop ging iets beter. Daar mist hij toch een beetje kracht en mag je iets meer rollen. Een 6 voor de galop. Houding in balans. Vooral in de verruiming en in de bochten heeft het paard af en toe een beetje last van de balans. Zouden we graag wat meer kracht willen zien. Dus dat is een 6. Souplesse zouden we graag wat meer lengtebuiging willen zien, wat meer door het lijf lopen. Dat doet hij in de stap wel goed. In de draf, in de galop zou dat wat beter kunnen, dus dat is ook een 6. Voor schakelen hebben we een 6 genoteerd en voor impuls een 6,5. Dat is een totale score van 68,5. De volgende in de baan, dat is Natasja Scholten. Correctie, we hebben nu in de baan Christina Dijkstra. Zij is startnummer 3, maar ze staat als 8 in de catalogus. Als je zover bent, Christine, succes.
AXC binnenkoming arbeidskracht. AXC binnenkoming arbeidskracht. C linkerhand. C linkerhand.
E en K tussen A. Tussen K en A ook een arbeidsstap. Tussen K en A. F, X wenden. Tussen X en G handhoudende groepen. F, X wenden. Tussen X en G handhoudende groepen. Wij hebben gekeken naar het cardiologische beraad. Sommigen hebben aanwezig gehoeven en het is daar voorgesteld door Christina Dijkstra. Een werk met tredende benen. De drager is actief. Het achterbeen zal nog iets meer mogen aansluiten. En dan heeft nog wat moeite met verruimen, dan wordt het wat meer versneld. De grond is nog wel een heel dingetje, want daar heeft ze wel moeite met een stukje gedragenheid om dan contact en balans te houden. En dat is dan wordt dan nog heel gauw lopig en van het achterbeen weg. De Merria wil een hele mooie stap zien. Echt goed, hè? De achterbeen bedrijft heel goed de vloerbeen en pakt daar ook een mooie bodem, laat een goede verruiming zien. Wij hebben bijvoorbeeld cijfers gegeven. Een 8 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de houding in balans, een 6,5 voor de reflexen, een 6,5 voor de staken en een 7 voor de impulsgeven die basisscore van 75 punten. Ja, gewoon, dat is niet de volgende melding is schapeloos nummer 5, Nova Jelen, voorgesteld door Willy Versnel. Willy neemt even de tijd om de naam te kennen en als hij straks zover bent, mag hij starten. Succes!
Dit was de presentatie van Joey Versnel op Nova Jede. Ik vind dat je hem heel netjes voorgesteld hebt, heel sympathiek gereden. We beginnen met de stap. Het paard laat een goede tact zien in de stap, mocht achter iets meer doortreden. Desalniettemin toch een 7. In draf maakt hij een hele mooie houding zien. Hij heeft ook een goed voorbeen, alleen we missen de kracht van de achterhand. Daar mocht hij wat meer kracht laten zien en meer doortreden, dus het is een 6 voor de draf. Galop, dat doet hij met heel veel balans. Mooi bergopwaarts, dus dat is een 8. Houding en balans was helemaal keurig, dus hebben we ook een 7 opgegeven. De souplesse hebben we een 7 opgegeven. Het schakelen, hij had wat moeite met het schakelen in de verruiming in de draf. Maar wel heel mooi van de draf naar de galop, dus daar hebben we ook een 7 opgegeven. En de impuls krijgt hij ook een 7, heb je 77 punten. Wij gaan verder met catalogus nummer 6. Aukje van Wagen, voorgesteld door Dr. Mij. Rita, jij zover bent gestaan. Succes.
Wij hebben gekeken naar de nummer 6, Aukje van der Marne, voorgesteld door Monique Brandsma. Een paard wat wij vinden dat hij eigenlijk in al zijn 3 gangen een stukje souplesse mist. En dat is een stukje lichaamsgebruik waar hij wat moeite mee heeft. De stap, soms ook wat meer door het lichaam. En graag dat hij wat meer bodem zal pakken. Hij blijft wat beperkt in het verruimen. En de draf heeft gewoon in zijn arbeidsdraf soms graag willen dat het achterbeen meer doortreedt. En krachtiger doortreedt. De tweede verruiming maakte die wel een mooie verruiming. Daar zagen we wel een verbetering in. En de galop, de rechter galop, ook iets beperkt in het achterbeen. Zo ook meer dat zo'n galopsprong, dat het achterbeen onder de massa springt. De linker galop was daarin beter. En dan laat hij wel weer een mooie verruiming zien in de galop. Dus voor het schakelend vermogen zijn we wel naar een heel mooi cijfer gekomen. En wat gewoon ook noemenswaardig is, de merrie was gewoon de gehele proef mooi in houding, mooi in balans. Wij hebben de volgende cijfers: een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop. Houding en balans een 7, souplesse een 6. Het schakelen vanwege alle nette overhangen en toch de mooie verruimingen in de draf en in de galop. Een 7,5 en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 73 punten. Nu is het voor ons even afwachten. Gaan wij naar een aangespannen combinatie straks? Of is er nog één onder het zadel? Want we hebben wat mensen die niet aanwezig zijn en ook niet afgemeld hebben. Tenminste niet bij ons. Ik verwacht dat we gaan aanspannen. Ik zie aangekomen. Oh. Wij hebben in de baan nummer 12. Ja, Famke van de Lege Geaan. Voorgesteld door Erge Okkema. Erge, als jij straks zover bent, mag je starten.
Dit was de presentatie van Agen met Femke van der Lege-Geën. Het paard is prima voorgesteld. We hadden wel wat een bemerking op de stap. Hij is wat kort in de stap en ook wat weinig impuls in de stap. Dus daar hebben wij, we zouden graag wat meer bodem willen zien. Dus dat is een 5,5 voor de stap. In draf laat hij heel veel knieacties zien. Alleen zouden we graag willen zien dat hij het achterbeen wat meer onder de massa plaatst. Dus dat is een 6,5. Galop gaat hij goed over de benen, maakt hij heel veel ruimte. Mocht misschien iets meer bergop, maar daar hebben we een 7 op gegeven. Houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 6,5. Maar hij miste vandaag helaas wat de impuls. Je moest hem heel tijd wat aan de praat houden, dus dat is een 6. Kom ik op een totaalscore van 71,5 punt. Wij zien in de baan verschijnen nummer 9, Mona van Mirjam H., voorgesteld door Jelmer Chardon. Jelmer, als jij zover bent, mag je starten. Succes. AXC binnenkomen met arbeidskracht. C linkerhand. C linkerhand. EB1 grote onder. EB1 grote onder. Op de grond tussen 1 en 2 over arbeidskracht.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van nummer 9, Mona van der Miriam H., voorgesteld door Jelmer Chardon. Leuk paard, wat gewoon mooi in de houding is en juist aan al de 3 de gangen met mooie souplesse, mooi lichaamsgebruik de proef doorloopt. We zullen in de stap nog wel, de stap is zuiver, we zullen nog wel wat meer activiteit en dat hij nog wat meer bodem pakt. De draf, zijn arbeidsdraf vinden we zeer aansprekend. Een heel mooi voorbeengebruik. Het achterbeen moet nog wat krachtiger worden, dat het ook nog iets meer doortreedt en heeft dan nog wat moeite met de verruimingen. De galop valt op, heel gemakkelijk aangalopperen, springt goed opwaarts. En ook hier kan het achterbeen nog iets krachtiger doorkomen, maar heeft daarentegen wel weer een heel mooi grijpend voorbeen in de galop. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 6,5, voor de draf een 7, de galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse 7,5, schakelen een 7... Impuls een 6,5, want het mag allemaal nog iets vanzelfsprekender zijn, de looplust, maar het geeft een totaalscore van 77 punten. Volgende deelnemer in de baan, nummer 11, China SA, voorgesteld door Udo de Haan. Udo, als jij straks zover bent, mag je starten. Succes!
Dit was de presentatie van Shenna S.A., voorgesteld door Udo de Haan. Het paard is netjes voorgesteld. We beginnen bij de stap. De stap is wat beperkt. Het is wat aan de korte kant en heeft af en toe wat moeite met de stap. Dus de stap wordt een 5. In draf heeft hij iets een hoger ritme, maar daar is de takt wel goed en loopt hij goed over de benen. Dus voor de draf is 7,5. In de galop maakt hij heel veel ruimte. We zouden graag iets meer afdruk willen zien. Dat is een 6,5. Houding en balans. Het paard laat in de gehele proef een goede stelling en buiging zien en een mooie houding. Dus dat is een 7,5. Souplesse een 7. Schakelen had hij wat moeite, vooral met het verruimen in de draf om dan mooi te schakelen. Dus dat is een 6. En impuls een 7 is een totaal score van 73 punten.
Wij hebben gekeken naar de laatste combinatie van vandaag. Marit Maaike van Mariestaten. En zeggen we dan les best, Agen? Zeggen wij dan les best? Jij vindt het prettig. Nou, we zullen eens even kijken. Ik zal even vertellen wat we ervan vinden. Wij vinden het gewoon een heel correct paard. Gewoon in alle de 3 de gangen mooi takmatig. Weet je, er valt van alle 3 de gangen ook nog wel gerust iets te zeggen. Maar het paard komt telkens goed door in het achterbeen sluit goed aan. De stap kan hij nog iets meer bodem pakken, maar is zo zuiver dat we dat met een 7 belonen. De draf heel constant, iedere pas hetzelfde. En of je nou een winding rijdt of een lange zijde rijdt, hij blijft hetzelfde. De verruiming kan nog iets krachtiger en meer in balans, maar door zijn correctheid toch een 7 voor de draf. Galop heel gemakkelijk aangalopperen, goed in balans. Ook hiervoor een 7. Voor hoge mocht hij nog iets meer opwaarts springen. De proef valt op dat hij gewoon de hele proef, correcte houding, balans 7,5. Souplesse een 7. Schakelvermogen gemakkelijk 7,5. Impuls een 7,5. Geeft een totaalscore van 79 punten. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze IBOP. We hopen de volgende keer al wat meer deelnemers. En hier sluiten we het mee af. Dank u wel.